Het is Felicity on the beat. Hey, hey, hey. Aangenaam, ik ben Felicity. Ik ben een lieve meid, maar dat wist je niet. Wat wist je wel? Misschien die harde shell aan de buitenkant, maar goed van binnen wel. In vier handen op één buik laten jonge, aanstaande moeders zien hoe zij zich voorbereiden op de komst van hun kindje. Ze worden aangemoedigd door een bekende moeder die hen bijstaat tijdens hun zwangerschap, de bevalling en daarna. Samen doen zij er alles aan om het aankomende moederschap tot een succes te maken. Vandaag het verhaal van Felicity, die wordt bijgestaan door Dianta Brooks. Hoe is het met je? Goed, met jou? Ja, goed. Je ziet er uitgerust uit, maar ik geloof niet dat je dat bent. Ja, wel, mijn moeder vandaag de nacht gedaan. Dus jij bent heerlijk lekker uitgerust. Ja. En hoe gaat het met de kleine meid, met kleine Jadie? Goed. Ja? Ja. Geen last van dingetjes? Nee. Dit is eigenlijk ons laatste draaidag samen. Ik hoop wel dat we elkaar nog gaan zien. Maar ik wilde je ook iets meegeven. Want we hebben heel veel aandacht gegeven aan je zwangerschap, aan de baby. Maar er is natuurlijk ook gewoon nog Felicity. Ja. En wat dan als het vandaag gewoon even alleen om jou draait? Ja. Ja, is dat leuk? Ja. Dan gaan we dat doen. Ik weet dat je ongelooflijk van muziek houdt. Ik hou ook van muziek, dus dat is iets wat we in gemeen hebben. En ik heb een vriend die nogal goed is met muziek. En misschien dat hij me kan helpen om een beetje Felicity eruit te krijgen. Want ik heb je leren kennen. Je bent een schat. Je bent zo lief. En nu al een topmoeder. Maar er zit daarbinnen nog zoveel wat er niet altijd uitkomt. Nee. En ik hoop dat dat misschien in muziek er wel uitkomt. Misschien wel. Misschien wel. Misschien wel. Kom erin, kom erin. Bekende opnamestudio waar veel artiesten opnemen. En zo ook mijn goede, goede vriend. Hey. Fano. Hey. Dit is Felicity. Aangenaam. Ik ben Felicity. Deze is Fano. Aangenaam, Felicity. Toen ik hem zag, herkende ik hem wel gelijk. En ja, Fabian luistert zijn muziek, dus ik luister het automatisch ook mee. Ik ga echt knallen vandaag. Leuk, leuk, leuk. Echt knallen. Ja, maar je moet met wat meer pit. Ja, zie je? Nog eentje, nog eentje. Ja, dat is... De eerste keer dat ik bij haar was, dacht ik... Ze heeft geen flauw idee wie ik ben. Ik hoop dat ze dit leuk vindt. En bij de Fano zag ik gelijk zoiets van... Oh, dit is leuk. Dit is vet. Ik zie een lach. Ja, zeker. Ik heb er super zin in. Dus we gaan gewoon even jouw gevoel op papier zetten. Precies. Nou, ja. Ik heb daar wel zin in. En dit is Felicity een beetje, hè? Ik heb Felicity leren kennen. Onwijze schat. Mag echt nog meer zelfverzekerd zijn... En je bent vrij gesloten. Ja. Maar je houdt onwijs van muziek, toch? Ja. Dus het is oké om gesloten te zijn. Maar misschien wel lekker om die gevoelens van de zwangerschap, van moeder worden... in een liedje te stoppen. Ja. En dan kom je thuis en dan heb je je eigen liedje. En dan heb je alles van je afgeschreven. En dan voel je je ook weer lichter en even iets voor jezelf gedaan. Follow me. Een rap uit de mouw schudden is nog niet zo makkelijk. Helemaal niet als het over je leven moet gaan. Dus ze beginnen met het opschrijven van steekwoorden die iets over Felicity zeggen. Is er iets wat je echt heel belangrijk vindt wat erin moet? Ja, mijn moeder. Je moeder. En waarom is je moeder zo belangrijk? Om er altijd voor mij te zijn gewoon. Ja. Mij te helpen met de dingen die ik moest regelen, dat soort dingen. Onderdeel van jouw leven is Fabian. Ja, is, klopt. De papa van de kleine meid. En jouw lieve vriend. Is hij lief? Ja. Voordat ik dat zomaar voor jou bepaal, hè? Terwijl jij denkt, nou, je moest eens weten. Wat zou Fabian over jou zeggen? Wat zou je moeder over je zeggen? Als ik nu de vraag aan Fabian zou stellen... Dat ik lief ben, zag hij. Ja, zie je? Maar er is altijd een stukje dat jij en ik niet zien. Ik heb ook begrepen, Felicity, dat je pittig kan zijn thuis. Ja. Alright. Ik denk dat we best wel veel hebben. Ik denk het ook. Ja. Ja. Heb je wel eens gerapt? Nee. Ineens ga jij straks los. Yo, ik ben Felicity. Kom maar hier. Ik laat je zien. Hey. Ik ben eigenlijk, als ik met Felicity ben, zelf ook best wel onzeker. Omdat ik me de hele tijd afvraag, vindt ze dit leuk? Is dit te veel? Oké, ik moet dit ook niet doen. Lekker blijven presenteren. En dan ineens is er zo'n lachje, waardoor ik denk, oh, oké, volgens mij vindt ze dit wel echt heel leuk.
Oké, okay, we hebben de wat, laten we de woorden weer zien. Welke woorden had ze nou allemaal? Ik liep altijd rond op de blok. Hey. Eerst, we gaven geen fok. Hey. Nu heb ik mijn baby, je weet niet. Ik ben... Hey, hey, hey! Hey. Ja, ja, ja. Doet ze ervoor, Dian? Ik vind het wel leuk dat zij dat ging doen. Want ik ben voor mezelf best wel stil eigenlijk. Maar ze maakt het wel iets losser. Capuchon op, of niet? Ja, kom jij ook. Ja. Ja, jij ook. Ik ook, zeker. Hey. You got this, you got this. Dit is onze clipshoot. Dit wordt de clip, dit wordt de clip. We gaan ervoor. Okay, we laten het op ons allerhards doen. Ja. Tot aan Hellevoetsluis, aangenaam. Ik ben verliefd, ja, ik ben een lieve meid, ja, maar dat wist je niet. Die Hellevoetsluis en dan die aangenaam, ja, dat gaat er nu niet weg. Hè? Ja. Het is Felicity on the beat. Hey, hey, hey. Aangenaam, ik ben Felicity. Ik ben een lieve meid, maar dat wist je niet. Wat wist je wel? Misschien die harde shell aan de buitenkant, maar goed, van binnen wel. Fap, ik ben wel eens. Spel geweest. Maar ik hou van jou als nooit een. Spel geweest. Voor spelletjes, sowieso geen tijd. Sinds het wereldwonder onze. Kleine meid. JD. JD. Ik weet dat je bent, man. Baby. Mama, mama. Ik weet, soms maak ik je. Crazy. Maar ik hou van jou en dat meen ik echt. Gaat het even krom, dan zit jij terecht. Valerie, ja, mag ik... Vergeet. Jij bent alles voor me en dat... Mag je weten. Geef me even tijd en ik ben zelfverzekerd. Zet mezelf op één en ik verdien een... Een beker. Hey! Oké, okay, dan! Hey, hey, hey. Oh. Champion, ja, champion! Je verdient een beker. Minimaal. Absoluut. Minimaal één. Minimaal één. Dus zo gaat dat. Zo gaat dat. Hoe voel je? Goed. Ja, voel je goed? Ja? Ja. Vind je lekker? Ja? Of vond je het ook heel awkward? Nee hoor. Nee, nee? Hè? Niet echt. Goed zo, goed zo, goed. Vond je het leuk? Kleine kampioen. Ja? Ja? De tekst die wij hebben geschreven vind ik gewoon mooi en is gewoon een stukje van mijn leven. Ik hoop vooral dat als je even een keer je dag niet hebt, dat je naar die tekst kijkt. En dat je hem gewoon lekker voelt. Ik ga het gewoon nog thuis lezen en ik ga het ook nog even Fabian laten zien aan mijn moeder. Ik vond het ook super gezellig met jou. Dankjewel. Ja, jij mag ook. Thank you. Wij nemen deze mee en piep om de bandjes naar huis. Ja? Naar JD. Naar JD. Op naar, ja, JD.